Het is zomervakantie en in de regio worden allerlei zomerse activiteiten georganiseerd. Zo ook in Leiderdorp, waar kinderen deze week bij de parkeerplaats bij de Bloemert mee kunnen doen aan de huttenbouw. De sfeer is geweldig, het is hartstikke leuk. Het weer is goed, het humeur van de kinderen is perfect. Dit is gewoon weer huttenbouw zoals van ouds. In 2019 vond de huttenbouw in Leiderdorp voor het eerst plaats onder de huidige organisatie. De jaren daarop stak de coronacrisis een stokje voor de tweede editie. En dit jaar kan die tweede editie dan eindelijk plaatsvinden. In het begin was het even moeilijk. Van hoe gaan we het doen? Wat gaan we doen? Gaan we op dezelfde manier gaan we verder? Het was een beetje ook het teampolsen van wat denken jullie? Gaan we het wel doen? Gaan we het niet doen? En toen was het van weet je wat? We gaan het bij een minimum van een aantal kinderen doen. En uiteindelijk hebben we vanuit het bestuur gezegd, weet je wat? We gaan het gewoon doen. We zitten nu op 80, 90. We hebben wat uitschieters, want kinderen die gaan toch eerder op vakantie. Het maximale wat we op een dag gehad hebben, die krijgen we nog, is 100 kinderen. Ieder kind is er één. En we hadden liever meer inschrijvingen gehad, maar het is leuk. De kinderen kunnen zich 4 dagen lang uitleven om de grootste en mooiste hutten te maken. Je moet eigenlijk als eerst een plan gaan verzinnen, tenminste dat deden wij. Pallets, een vierkant en dan alle platen doe je op de pallets. Om hele dikke takken te hebben en om lange takken te hebben. En dan kan je een heel goed deur maken en al die dingen. En dan kan je proberen om nog de tweede verdieping erop te zetten. Het plan is om de Leiderdorpse huttenbouw vanaf nu ieder jaar te organiseren. Ik zou eigenlijk willen zeggen in het najaar weer, maar dat gaat natuurlijk niet. Voorlopig gaan we het ieder jaar, zolang het mag natuurlijk, gaan we het gewoon doen. Hoe meer kinderen, hoe meer gezelligheid. En daar doen we het voor.